Miel de eerste. Welkom in de feesthuis, kom maar lekker af. Het is jammer van de zon, maar de dag daar gaat eraf. Hakken, beuken, slingen, Halve. Opletten daar. Opletten daar. is een heksentent die wordt verbold. Let op hè. Die wordt verbold. Links. Naar rechts. Hey. Naar links. Hier. Rechts. Volgens mij moet het de hoefkammer. Waarom staat er hier niks te doen? Hallo, meedoen. Die van de... Je mag meedoen. Opschrijf je door. Kom op. Kan je de deze ook met of niet? Kan je? Hup. Neem die dingen maar niet weg. Oh, die daarachter. Die wat je kan voor stoppen zit. Wat is er? Naar rechts. Geen sneller hè? Of niet? Oh, meneer, en door! Ja, goed gedanst allemaal! Super fijn! Anders